C'est toi qui es faite, petit tailleur le boutin. C'est vrai qu'elle est trop fraîche. Tu veux l'impressionner en boîte. Tu vides le garage, tu comptes l'amener à l'hôtel. Hallo iedereen, ik ga vandaag twee tepelpiercings zetten. En dat doe ik al echt super lang, maar ik durf elke keer niet. En nu ga ik echt. En ik heb even wat flexibels aangedaan. Gewoon een trainingspak. En ja, ik ben gewoon echt heel erg benieuwd hoe het voelt. Maar ik weet nu al dat het fucking pijn gaat doen. Maar ik wil het echt al zo lang. En ik ga jullie meenemen. En dan kunnen jullie zien of ik dood ga. Of dat ik het, dat het wel meevalt. Ik ben gewoon echt zo zenuwachtig. Maar wel echt super leuk. Oké, mensen, we gaan nu naar Dutch Ink in Vlaardingen. Ik heb daar ook de binnenkant van mijn arm laten zetten, tatoeëren. En ik vond dat we dat heel erg schoon, hygiënisch en goed hadden gedaan. Dus, oh my god, tepel piercing is echt fucking heftig. Goedemorgen allemaal. Zie jij er toch lekker uit, zeg? Nou, ik heb een trainingspak aan, schat. Ja, ik toch ook. En een bandana op mijn hoofd en een knot. Dus ik zie er niet lekker uit in welke trainingspak aan. Ik heb geen make-up, ik heb alleen lipgloss op. Zwaar kale Harry ben ik. Kale Harry. Harry, kale Harry. Schat. Ja, popje. Als ik ga flow vallen, dan moet je wel filmen, hè? Ik ga eikel piercing nemen. Dat vind ik echt niet fijn. Zo. Dat vind ik echt vies. Zo gaan we de vlog noemen. Nee. Eikel piercing Davy. Davy, eikel piercing Davy, waar gaat het nou over? Gaat iedereen kijken. Wat een mogel. Ik krijg miljoenen views. Iedereen wil mijn dop zien, toch? Oh, maar jij hebt zo'n bijzondere dop. What the fuck? Weet je hoe je er naartoe moet rijden? Met de auto, toch? Ja, dat begrijp ik. Weet je ook de weg? Richting Vlaardingen, toch? Ja. Ja, ik weet ook de weg, hoor. Hé? Hey, hè? Wat wijf dit toe net? Ja, de auto, maar doet het allemaal hier in de Hoekenees. Teringwijf, zeg. Die, ik ben geen Hoekenees van of. Ben je dan na genees? Nee, ja, ik ben daarna geboren. Oh, dapples. Nou, ik ben opgegroeid in Rotterdam. Ja, toch? Yes. Echt een Rotterdammer ben je, hè? Toen ik 8 jaar was, kwam ik in de hoek. Ik ben gewoon een Bredana, jongen. Een Bredaar. Directe Mongol. Een Bredaar. Een Bredana. Een Bredana. Ja, tuurlijk. What the fuck is dat? Een Bredana, jongen. Dat lijkt net een bandana. Ik spring van nak. Jij springt van nak. Wij springen allemaal van nak, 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 kak. Zag je die mannetje gisteren op het veld? Ja. Oké, we zitten nu in de wachtkamer en ik ga dood. Ik heb een formulier ingevuld. Oh my fucking god. Bijna. Wil je dat ik aankom nog? Ja. Ik heb het door, haal even die bril aan in. En uit, dan komt ie. Klaar. Ah, fucking hell. Ja. Het is heel even, heel vervelend. Ik weet het. Dan gaan we dat klemmetje afhalen en de staafje inzetten. Oh, dat je al helemaal getrouwd bent, joh. Heftig, hè? Ja, hoe oud ben je? 19. Wauw. Echt damn. Staat je, hoor. Klaar. Oh, dit is zo... Lekker? Lekker, ja. Ja. Dat is lekker strak. Is het weer een rot gevoel? Valt het nu mee? Het valt al een beetje mee. Het went. Bikkel. Adem weer even diep in. En dan komt hij. Uit. Klaar. Mm.
Je reageert veel minder heftig dan daarnet, toch? Ja. Maar ja, bent het. Omdat ik weet wat het, hoe het voelt. Echt waar? Maar ik wil niet zeggen dat het niet minder heftig is. Ja. Meestal is het andersom. Dat mensen juist bij de tweede het nog gevoeliger vinden. Komt het staafje. En heb je weer een beetje. Ja. We hadden eigenlijk je BH aan moeten doen. Zie ik nu. Echt mooi. Happy. Zo, we zitten nu in de auto. Het is een beetje gevoelig. En het viel best wel mee, vond ik eigenlijk. Dus nou, ik ben super blij mee. En ik ben een wikkel. Oh my god. Echt fucking heftig. Wat vind jij ervan, schat? Voel je bijna flauw? Ja. Oké, maar je hebt het goed gedaan, toch? Ja. Ik ben trots op jou. Vind je het mooi? Tuurlijk, het ziet er goed uit. Ik heb nu lekker broodje kroket gereden tijdens op. En ik zit als een bouwvakker, want dat doet wel een beetje zeer eigenlijk. Nee, anders goed. Ja, het deed maar even pijn, maar nu prikt het gewoon een beetje. Ja. Ja. Zo, we zijn nu weer onderweg naar huis. We hebben even lekker gegeten op het strand. Oh. Het is best wel een beetje gevoelig, mijn nippels. Maar het is wel goed gedaan en over een maandje kan ik terugkomen. En dan doen ze een kleiner staafje erin. En nu is het alleen een kwestie van goed schoonhouden. Hallo peoples, Lucky is nu even gezellig bij mij, mijn beste vriendin. Yeah, motherfucker you. Ik zit die olijf op de een die pinda knotsen. Hij heeft lekker olijven. En ik heb mijn tepel piercings laten zetten. Ik heb nu nog even zo'n sport BH'tje aan. En dan moet ik het goed schoonhouden en alles. Dus ik ben echt super blij. En ik ben ook gewoon een bikkel dat ik ze alle twee heb gedaan. Ja. Ik zeg heel eerlijk, ik vind het knap van je des. Ja, hè? Ja. En dood. Weet je, je overleeft het wel. Het is gewoon 5 seconden pijn. En dan ben je het wel weer vergeten. Dus iedereen die het wil doen, come on man. Get your dit get pierced. Get your nip pierced. Zo, ik heb lekker verse tomaten gegeten. En ik zit nu met mijn skeletje hoe duur was de suiker te kijken. Echt super spannend. En met deze bolle hier. Hoe zit dat dan? Wij gaan lekker slapen mensen. Wel trust iedereen. En c'est toi qui fais petit tailleur le boutin. C'est vrai qu'elle est trop fraîche. Tu veux l'impressionner en boîte. Tu vides le garage. Tu comptes l'amener à l'hôtel.